Mozart en Beethoven die hebben nooit op een piano gespeeld. Toch niet op een piano zoals we die vandaag kennen. Maar in de tijd van Mozart en Beethoven bestond er wel een ander soort piano, de pianoforte. En ook al lijken die twee namen goed op elkaar, ze zijn toch iets anders. Ook al spelen we vandaag de muziek van Mozart of Beethoven of andere tijdgenoten heel vaak op een moderne vleugel, toch klopt dat niet helemaal. Want zo'n moderne piano, die we nu vaak op het podium zien, is pas ontstaan rond de jaren 1860. En toen lagen Beethoven en Mozart al lang onder de grond. En toen Mozart eigenlijk muziek componeerde voor het klavier, was dat voor een ander instrument. Niet voor een moderne concertvleugel, maar voor een klavigord of voor een klavecimbal. En een klavecimbal klinkt zo. Het geluid van een klavecimbal is heel herkenbaar, maar het heeft één groot nadeel, het volume. Want bij een klavecimbal, als je op een toets duwt, dan wordt er aan een snaar getrokken en dat trekken is altijd met dezelfde kracht, met hetzelfde volume. Dus je kon weinig gevoel leggen in wat je speelde op een klavecimbal. Maar rond 1700 was er een Italiaanse klavecimbalbouwer, Bartolomeo Cristofori. Die was op zoek naar een manier om meer gevoel te kunnen leggen in hoe je speelde en hoe je de toetsen ook induwde. Dus hij vond een mechaniek uit waarbij niet je snaren worden getrokken, maar waarbij je snaren worden aangeslagen. En dat aanslaan, dat kan je ofwel zacht doen met het hamertje, of je kan dat hard doen. Zacht betekent in het Italiaans piano, hard forte. Dus dat nieuw instrument rond 1700 kreeg de naam pianoforte. De eerste composities die geschreven waren voor dat nieuw instrument waar je zoveel meer gevoelens in kon leggen door hard en zacht te spelen, was een kleine 30 jaar na de uitvinding rond 1730. De pianoforte heeft natuurlijk ook verschillen met de huidige piano. Bijvoorbeeld in de tijd van Mozart, zijn pianoforte had 58 toetsen. Een piano vandaag heeft er 88. Ook de pedalen. Je moest met je knie op de onderkant van je kist, van de bekisting, duwen. En zo gingen de dempers naar omhoog. En zo bleven de snaren doortrillen. En de klank is ook anders. Hè? Je moet het eens vergelijken. Luister naar hetzelfde werk in een uitvoering met piano, in een uitvoering met pianoforte. Je zal toch een verschil horen. Bij de pianoforte bijvoorbeeld, de diepe klanken klinken een beetje als het gezoem van de snaren die trillen. En de hoge klanken hebben iets, ja, soms iets klokjesachtig, iets parelachtigs. Dus het is een hele mooie combinatie van kleuren. Een beetje onzeker soms, een beetje onstabiel van klank, maar wel heel uniek. Dat gebeurde niet van dag A op dag B. Bijvoorbeeld in de 19e eeuw waren er heel wat verbeteringen voor de pianoforte. In 1815, toen leefde Beethoven nog, was er een ijzeren constructie uitgevonden die je in je vleugel moest leggen, zodat je snaren beter konden worden opgespannen, waardoor je ook een hoger bereik kon maken. Of in 1822 was er een Fransman, een pianobouwer, Erard. Die had een nieuwe mechaniek uitgevonden, waardoor je hamertje heel snel nog eens dezelfde noot kon aanslaan, de repetitiemechaniek. Er ontstond ook een variant, geen lederen hamertje meer, maar een vilten hamertje. En in de jaren 40 was er ook een uitbreiding van het aantal octaven. We gingen van 6,5 octaaf van Beethoven naar 8 octaven, zodat in 1859 de eerste concertvleugel van de band zou rollen in New York. Ja en nee. Nee, omdat er nog altijd pianofortes gebouwd worden, af en toe, dan wel naar de grote Weense modellen uit de 18e eeuw en de 19e eeuw, naar de modellen van
Mozart, Beethoven, Chopin. De pianoforte is wel ergens dood, omdat de klassieke muziek uit die tijd van de pianoforte nu heel vaak gespeeld wordt op huidige piano's, op de concertpiano's, die misschien nog geen 50 jaar oud zijn, terwijl die muziek al honderden jaren oud is. Nu, in de jaren 60 is er een nieuwe beweging ontstaan van muzikanten die zich toch een beetje vragen begonnen stellen over de authenticiteit van de muziek. Klopt het wel dat we Mozart spelen op een piano en niet op een klavecimbal of niet op een pianoforte? Wel, zo'n stroming is ontstaan, bestaat nog altijd. En dat heet de authentieke of de historische uitvoeringspraktijk. Dus sommige muzikanten, sommige ensembles, die spelen alleen maar muziek op de instrumenten die toen in die tijd van de componist bestonden. En ik moet zeggen, zo'n pianoconcerten van Mozart of zo'n streepje Schubert op zo'n pianoforte uit hun tijd, dat klinkt echt heel, heel bijzonder. Laat ons vooral weten in de commentaren welke uitvoering u het liefst hebt. Ofwel de uitvoering van de historische praktijk, ofwel de uitvoering op een moderne vleugel.